Das ist jetzt nicht dein Ernst, oder? Hast du die Frage gehört? Het is mijn woord tegen jouw waarheid. Dit is niet voor mij bedoeld. Wat is de waarde in jouw waarheid? Als je begrijpt wat ik bedoel. Wat is de waarde in jouw woorden? Is die niet voor mij bedoeld? Wat is de leugen in jouw waarheid? Als je begrijpt wat ik bedoel. Dit is wat ik voel. Dit is wat ik geef aan jou. Dit is wat ik bedoel. En dus ook dat ik geef om jou. Dit is wat ik voel. Dit is wat ik geef aan jou. Wat is de waarheid in jouw woorden? Is die niet voor mij bedoeld? Wat is de waarde van jouw waardigheid? Of is dat niet wat jij bedoelt? Want dit is wat ik voel. Dit is wat ik geef aan jou. Dit is wat ik bedoel. En dus ook dat ik geef om jou. Dit is wat ik voel. Dit is wat ik geef aan jou. Laat het los, laat het varen. En neem alleen mee wat je wil. Want dit is wat ik voel. Dit is wat ik geef aan jou. Dit is wat ik bedoel. En dus ook dat ik geef om jou. Dit is wat ik voel. Dit is wat ik geef aan jou. Dit is wat ik bedoel. En dus ook dat ik geef om jou. Dit is wat ik voel. Dit is wat ik geef aan jou. Dankjewel.